Justerjoen hoe lang de werkgroep Ries een petitie en haast 400 handtekens aan burgemeester Alberts van de Frieske Marn. En wij willen graag dat Johan ervoor zorgt dat het COA alsnog haar plan aanpast. Ik stel dit aan de Wadder in het college. Want dat is jouw doel, denk ik. Ja, heel graag. Dus dat komt uit de lonen. En ik neem aan dat we maandag doen, althans college, via de praat met het dorp. Maar dat is nog maar de vraag. De werkgroep Ries roept in een brief elke in op om de bijeenkomst te boycotten. Om ze haar net serieus nam vielen. We hebben wel gezegd van dat het de werkgroep verstandig lijkt om net te komen. En dat heeft er maar te maken. Een informatie hoe het COA werkt. Ja, daarvoor komen wij net. Wij willen antwoorden van BMW. Wij willen weten waarom ze zo handelen, dat ze handelen. De gemeente en het COA willen net officieel reageren op de dreigende boycott, maar zouden het wel spietig vinden als de inwoners voortblijven. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers, het COA, liet weten dat het belangrijk is voor alle inwoners om manjetjoen te komen. Want er wordt net alleen nog informatie jong, je kent ook je loertjaren litten en daar wordt zeker wat mee dienen. Het COA liet mij weten via de telefoon dat het alle keer nog net in kan en kruken is en dat er nog een heel soort onder plan schaafd worden kan. De plan om 400 asielziekers in mooi Gaasterland onder te brengen houdt de gemoederen dwaande. Ries is net geen asielziekers, maar wel in het aantal van 400. Het dorp kan heel goed 50 vluchtelingen aan, zei de werkgroep. Ik denk dat dit teruggaat in deze omvang. En dat is net alleen nog mijn mening, maar van een heleboel riesters dat het dorp langdurig ontwrichten zal. En dat vind ik toch wel heel triest. Voor een dorp dat betitelen wordt als de parel van Gasterland. En wat de meesten naar een boot komen moeten kennen, eigenlijk tot in het Riesterbos. En dan plotseling voor het AZC stellen.